Today, like I said, God has prepared his servant to come and minister to us. God heeft vandaag zijn The dienaar evangelist of the voorbereid. house. Shall we with clap offering invite evangelist Kinsley, my own son? Hallelujah. A very anointed vessel of God to come and minister unto us. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Some of you think that when you see my Bible, you say, this guy cannot buy Bible. Hallelujah. Voor sommigen van jullie, als je naar mijn By the Bijbel grace kijkt, of denken God, jullie, I ik have kan geen many Bijbel Bibles. kopen. Hallelujah. But this particular Bible, one of my aunties gave to me Ik heb 20 de years Bijbel ago. gekregen van een tante van mij. So I am so in love with the Bible, and Dus ik ben echt- I don't ik heb nog want steeds to liefde throw voor it deze away. Bijbel. En je gaat ook niet weggooien. Though I have new Bibles, but I don't want heb to een throw nieuwe this Bijbel. particular away. Hallelujah. Wij bewaren het. Amen. Praise the Lord. Halleluja. Beloved, shall we bow down in prayer? Zullen we Father, we bidden? thank you so much. We are very grateful unto you. We are here because of you. Amen. We are here to hear your voice, Yes, Father. not the voice of any man. Yes, Lord. Father, bless us through your word. Father, touch us, we shall be touched. Amen. Father, heal us, we shall be healed. Father, save us, we shall be saved. Amen. We thank you, we bless you. I commit myself into your hand. Oh Lord. Lord. Father, those who know how to preach, I am not among them. Yes. So I depend on you. Amen. Use me to be a blessing to us. In Jesus' name I pray with thanksgiving. Amen. Amen. Praise the Lord. Halleluja. Praise the Lord. Halleluja. Beloved, today my message is very short. Ik heb vandaag een boodschap. And Heel kort. I just want to reassure you Ik wil jullie verzekeren. that the Christ that you have Christus. taken, that Jesus Christ that you have accepted as your Lord and personal Dat Savior, Jezus die je hebt geaccepteerd in je leven. hold him well Hou vast aan hem. and serve him well. Hallelujah. Hou hem vast aan hem. And if you have not yet given your life to him, En als je nog niet je leven hebt by the gegeven end aan of this Christus. message, Aan het you eind will van give mijn your bericht. life to him. Hallelujah. Geef je leven aan Christus. Recently, I heard so many people saying a lot of things about Christ. Recentelijk hoor ik heel veel mensen dingen zeggen over Christus. And some, when I hear it, En soms als ik het hoor, I am so mad. word ik boos. But the Holy Spirit said to me, Maar de Heilige Geest zei, don't be mad. wees niet boos. But your knowledge about me, it is so important. Maar jouw kennis Maar over no- mij is bekend. What anybody Belangrijk. say about me. But what you know about me, that is so important to me. Maar wat je Hallelujah. weet over mij, So dat is beloved, belangrijk. this afternoon, Dus deze what you middag- know about Christ, Wat je dus weet over it is so Christus, important. het is heel Because belangrijk. there's a lot of things going on in the world Er gebeurt nu zoveel in that de some wereld, people are saying that Jesus Christ is not the Christ. dat sommige mensen zeggen dat Christus geen Christus is. Some say that he's not the savior of the world. Sommigen zeggen hij is niet degene die ons komt Some say redden. that he's not the son of the living God. Hij is ook niet de zoon van de levende God. This afternoon, Dus deze my middag, question to you and to myself that who mijn is Christ vraag to aan you? ons, wie is Christus voor Who jullie? is Christ to you? Wie is Christus voor jullie? When you are confronted with Christ Als je geconfronteerd wordt met and he Christus asks you, en hij vraagt je, who am I to you? wie ben ik? What will be your reaction? Wat zal dan jouw antwoord That daarop is my zijn? message this En afternoon. dat is mijn bericht van vandaag. Jesus was walking with his disciples. Jezus die liep met zijn discipelen. He had been with them. Hij was met hun. They did everything together. Ze deden alles samen. So one day, Dus een dag, he looked at them. hij keek ze aan. He said that, who do people say I am? Wat denken mensen over mij, wie ik ben? As I said earlier, that on the social media, so many things they are saying about Christ. Zoals ik al eerder zei op social media, And the wordt disciples zoveel began to gezegd say over that, Christus. some say that you are the Elijah, En sommigen zeiden, je bent Elia. one of the prophets. He said to them that you have been with me. Who do you think I am? En hij zei, jullie zijn bij mij geweest. Wie denken jullie dat ik dan ben? Bible said that then Peter reacted and said that you are the son of the living God. En hij zei, de zoon van de levende You God. are the son of the living God. Antwoordde Simon. Then Jesus said that this knowledge that you have about me cannot be revealed to you by flesh and blood, but it is revealed to you by my Father in heaven. En Jezus zei tegen So hem, het is beloved- openbaard door mijn Vader in de hemel. The knowledge about Christ, Dus de kennis die we hebben over Christus. it is not found in the book, Het wordt niet gevonden in een boek. but it is revealed. It's a revelation from God. Maar het Hallelujah. wordt geopenbaard door God. Someone asked me Iemand vroeg aan mij, that, can you explain the love of Christ to me? kun je uitleggen de liefde van Christus? And I said to him, I mij. cannot explain to you, En ik zei, ik kan het niet uitleggen. but the love of Christ can be experienced.
Maar je kunt het wel ervaren. And that experience starts when you give your life to Him. En het gebeurt wanneer je je leven geeft aan When you surrender your will and your total being unto Him. Als je je volledig overgeeft aan hem. That is the beginning of the journey of the revelation of Christ. En dat is Hallelujah. het begin van de openbaring. Our knowledge about Him. Dus onze It kennis is very important. is heel belangrijk. Who is Christ to you this afternoon? Wie is Christus voor jullie? When you are confronted Als je with ermee Christ geconfronteerd wordt. and He asks you, En er wordt gevraagd aan je. who do you say I am? Wie ben ik? What will be your reaction? En wat zal dan jouw antwoord daarop zijn? Jesus multiplied bread. En dit is in het hoofdstuk waar And Jezus many brood people ate and vermenigvuldigde. eat and eat and En eat. velen aten. Then he started teaching them. So And I then made he him. crossed to the other side. These people follow him. En ze volgden hem. When Jesus saw them, En toen Jezus ze zag. he said to them that you are not following me because of my teaching, Jullie volgen mij niet vanwege de dingen die but ik you are leer. following me because what you will eat. Maar jullie volgen me vanwege wat jullie kunnen eten. He started teaching them that if you want eternal life, you must eat my flesh, drink my blood. En toen zei hij tegen ze, wil je eeuwig leven hebben, moet je van And me these eten. people did not understand his message. En ze begrepen niet wat hij zei. And Bible said that many of his disciples En vele van zijn discipelen, turned back. die keerden zich terug. They left him. Ze hebben hem achtergelaten. As we are seeing these days, Wat we nu zien deze dagen. Bible said that many of his disciples turned back. Vele van de discipelen, die keerden zich terug. And Bible said that he turned. He saw only the 12. En hij zag nog de 12. And he asked them, En hij vroeg aan ze, do you also willen jullie ook want to turn back? weggaan? Peter reacted. He said that, to whom shall we go? En Petrus die zei, naar wie moeten we gaan? There is no man compared unto you Er is niemand that zoals can u, give you what you have given us. wat u So aan ons to laat whom geven. shall we go? Dus naar wie zouden we moeten gaan? He Komen. said that we have come to believe and know that you are the son of the living God. They have experienced it. Want we ervaren het. Who is Christ to you this afternoon? Wie is Christus voor jullie deze middag? Peter said, you are the son of the living God. Peter zei, je bent de zoon van de levende God. That is why I am following you. En dat is de reden waarom ik u volg. You give eternal life. Je geeft eeuwig leven. If you are confronted with Christ, what will be your reaction? Wat zou dan je reactie zijn? Beloved, your knowledge about him Ja, kennis over will Christus. cause you to be committed in him. Het zorgt ervoor dat je aan hem vast The blijft houden. knowledge you have about him Kennis die je hebt, will cause you to serve him well. dat je hem goed blijft dienen. The reason why you are serving him anyhow, De reden waarom je gewoon hem dient, hoe je dat wilt, because you don't know him. maar dat komt dat je hem niet kent. Beloved, by the grace of God, Maar vanwege de I genade, gave my life 2nd January. mijn leven. I've passed through the ik waters. ben door vuur, I started water, with so many people. met zoveel mensen ben ik But begonnen. one thing that I said to myself, Maar één wat ik zei tegen I said mezelf, that Jesus do me well. dat Jezus heeft goed gedaan. If I left him, Als ik hem had gelaten, my life would be miserable. dan zal mijn leven er nu een pijn op zijn. But because he is my portion in this land of the living, Maar vanwege dat I said hij I will not mijn live portie it. And thank God I am still in the Lord. steeds in de Heer. My next assignment is my children. Hallelujah. En mijn volgende doel zijn mijn kinderen. That as my parents prepare me in the Lord, I will prepare them also in the Ik Lord. ben voorbereid in de Heer, zal ik ook mijn kinderen Because voorbereiden in de he Heer. is my portion. Want het is mijn portie. So when others left him, I will not leave him. Ook al wordt het zwaar Who is Christ in to dit you? land. Wie is Christus voor jullie? The knowledge about him will kennis. cause you to serve him well. We zal ervoor zorgen. The dat reason je why blijft dienen. sometimes they have to beg you before you pray. Soms moeten je The reason why they have to gesmeekt beg worden you voordat je before bidt. you read your Bible. Of dat je moet lezen. The je reason why Bijbel. they have to beg you before you come to church. Dus smeek je voordat je naar The de kerk reason komt. why your church attendance is inconsistent Waarom je niet af is en toe simply naar de because you kerk don't komt. know him. Omdat je hem The Bible said that when he turned to the 12, he said that, do you also want to go? Peter En Jezus said, keek naar de discipelen. Wil je ook? to mee? whom shall we go? En ze zeiden You naar have wie the zouden word we of moeten gaan? eternal life. Want die geeft het woord van het eeuwig leven. He is the son of the living God. De Hallelujah. zoon van de levende God. That is why I am living for him. En daarom I leef am ik not voor hem. afraid to tell anybody that he is the son of the Ik living ben niet one. bang om tegen iemand te zeggen dat hij de zoon is van de levende God. So beloved, serve him well. Gelovigen, dien hem Those goed. of you watching online, if you Mensen don't die know kijken ons him, online, als je hem niet goed kent, please give your life to him. geef je leven aan hem. Give your life to him. Geef je leven aan hem. It's miserable to live in this world and die without Christ. Het is een puinhoop om te leven hier en doodgaan zonder Christus. Die openbaring nog niet gehad. But by the Hoe je end dat of wilt. this message, Maar aan het eind van dit bericht, you will know him je zult hem kennen. and you will serve him well. En je zult hem goed dienen. Your knowledge about him will cause you to serve him well. Hallelujah. When you have that knowledge and you Ervoor value zorgen dat je it, hem goed gaat dienen. you will think about your children. En Hallelujah. je zult ook denken aan je kinderen. Bible said that godliness with contentment is a great gain. If godliness with contentment is a great gain and you have it, you don't want your children to miss it. Als je God hebt in je leven en je dient hem goed, dat is een profijt. En dat You wil will je not ook let your children to miss it. aan je Hallelujah. kinderen kunnen overgeven. Because you don't know what Christianity is all about. Als je niet weet wat That is Christus why you don't inhoudt. teach your children. Who is Christ to you this afternoon? Wie is Christus voor je? Is he the son of the living Is hij de zoon van de levende God to God? you? Is he the savior of the world to you? Is he Heeft your hij de wereld savior? gered? Is he your Lord? Is hij jouw Heer? Jesus Christ is God manifested in the flesh. Jezus Christus is God
He's 100% God. Hij is 100% God. vlees And I am gekomen. not afraid to say that. Bang om het te zeggen. In him is life. Do you want life? Wil je leven? Go to him. Ga naar hem. In the beginning was the word, Vlees. and the word was God. In het begin was het woord en het woord was bij God. The greatest doctor that has ever lived. De grootste dokter ooit geleefd. In this ministry, he healed so many diseases, Hij heeft zoveel mensen kunnen sickness, genezen. to prove that he's the son of the living God. If you see Christ as ordinary, if you see his name as ordinary, so he will Hij appear zal to you. tevoorschijn komen. How do you see Christ this afternoon? Dat deed God. Hoe zie jij Who is it to you? Christus? Wie is Christus? Deaf and dumb spirit. It's a sickness. Het was doof. The Bible said that Stom. Jesus healed the boy. De To zoon prove was that van de he's levende the God. greatest physician that we have ever seen. de Hallelujah. grootste. Do you remember the woman with the issue of blood? Weet u nog allemaal die vrouw? Bible said that this woman has spent all her money, Ze had al haar geld To eruit solve this uitgegeven issue. om dit probleem te but verhelpen. all is not avail. Maar het kon niet worden verholpen. And he has heard about Christ. En ze had gehoord over He Christus. heard about him, Ze hoorden over Christus. that he healed the sick, Dat hij de zieken kon he genezen. cleansed the lepers, En mensen met lepra kon hij he genezen. raised the dead. En ook de mensen die dood waren konden opstaan. And that time, And in a die woman tijd- with such situation is not allowed to come to the public. Een vrouw met zo'n situatie, die mag niet naar voren komen in het publiek. But because this woman heard about Christ, Maar ze hoorden over Christus. she had that faith in him. Ze had geloof in hem. And one day, En een dag, he saw that Jesus was passing by ze zag dat Jezus voorbij with liep. so many people around him. Met zoveel mensen om hem heen. And Bible said that he said to herself, En ze zei tegen zichzelf, I cannot come closer to him, but ik kan if niet dichtbij I komen. can only but touch Maar als ik enkel kan, the hem of his garments, zijn kleding kan aanraken, I know, dan weet ik I believe en ik geloof I'll be healed. dat ik dan genezen zal worden. Because he knew Jesus to be the healer. Want ze kende Jezus So she received als her healing. de genezer. Het horen van het Who is Christ unto you this wie afternoon? is Christus voor jullie. So many sickness that Jesus healed that time will not permit me to Er zijn zoveel ziektes. Jezus list all of them. heeft, Jesus did all these things Jezus deed dit allemaal. to prove that he is the son of the living Om te God. bewijzen dat hij de zoon is van de levende God. So beloved, if you are a Christian here Als je dus een christen bent hier and you are not convinced en je bent dus niet that overtuigd Jesus Christ is the son of the living God, dat Jezus de zoon is van de levende God, there is something wrong, dan is er iets mis. because that is the foundation of the church. Want dat is de basis van de kerk. He is the son of the living God. Maar hij is de zoon He proved it. van de levende Hallelujah. God. En hij heeft het bewezen. That is our message. En dat is ons bericht. That is our testimony. Dat is ons woord, onze getuigenis. He raised the dead. En hij liet ook de doden weer opstaan. He said that I am going to lay down my life. En hij zei, For hij legt mankind. zijn leven neer voor de mensheid. And after 3 days, En na 3 I dagen will take it back. dan zal ik het weer To nemen. prove that he's Om the te son of the bewijzen living God. dat hij de zoon is van de Do you levende remember God. Lazarus? Weet jullie nog Lazarus? In the book of John, chapter 11, Bible said that Lazarus was dead 4 days. En Lazarus was al dood. Ze hadden hem Smelling. eigenlijk al begraven. En- En hij stonk al. The sister of Lazarus En de zus, said to her, if you Lazarus. had been here, my Ja, brother would leefde not nog. have died. mijn broer nog. But I know Maar ik weet. that at the resurrection day, he will rise again. En ik weet dat hij weer zal But opstaan. Jesus said, I am the resurrection and the life. En Jezus zei, ik ben. Jesus Christ is the resurrection and the life. Hij He is de proved it. wederopstanding. Bible said that he went het to the leven. cross. He died on the cross. En hij On the stierf 10th day, he aan de kruis. resurrected. En hij stond weer op de That derde is dag. our testimony. Hallelujah. Dat is onze getuigenis. That is our testimony. Amen. We have to be convinced about this. Daarin overtuigd zijn. Jesus Christ is alive. Jezus is levend. It's our resurrection and the life. That is our testimony. In Jesus' time, In de tijd people van came to Jezus him. kwam het mensen Though they have naartoe. heard about all the miracles he did, Ze hadden gehoord over alle wonderen die all hij the verricht. signs that he did, the healings, Dat hij genas. his words, Zijn woorden. yet they are not convinced. En ze waren alsnog niet overtuigd. They don't want to believe. Ze willen niet geloven. And so they came to him. Dus ze kwamen naar hem toe. They said, prove to us Bewijs aan ons that you are the son of the living dat je de God zoon bent van de levende God. by showing us signs. Door te laten zien. And Jesus began to rebuke them. En Jezus vertelde dat hij dat niet zou doen. And he said that Queen of Sheba will rise and condemn this generation. Because when he heard about the wisdom of Solomon, she came and she saw it for herself and she was convinced. Want zelfs de koningin Sheba die zag het. And he Bij said that Solomon. En ze was greater overtuigd. than Solomon is here. En die werd er gezegd, groter dan Salomon is hier. The people of Nineveh, they repented at the preaching of Jonah. The one that is greater than Jonah is here. Maar degene die groter is dan Jona, die is hier. And Jesus was surprised about their unbelief. En Jezus was verrast. And he began to rebuke them En hij zei, because they want a proof. want ze wilden een bewijs hebben.
A Muslim brother some years ago came to me. We were having some conversation, nice conversation. I was preaching to him. He was also preaching to me. It was so nice. And he said to me, that prove to me that Jesus Christ is alive. Can you prove it? Prove to me that he's the Son of the living God. Beloved, this was my reaction. Hallelujah. And I said to him, I cannot prove it to you specifically that Jesus Christ is alive, but I can prove it to you that he's alive by the lives he transformed. Ik kon hem niet bewijzen. Hij werd me gevraagd aan een moslimbroeder of hij Christus levend was. Beloved, he saved me. Jesus saved. En ik werd gered. Jesus gave me peace. Jezus gaf me vrede. He forgave all my sins. En hij heeft al mijn zonden heeft hij vergeven. He taught me how to love. En hij liet me zien Even though hoe ik moest houden. I grew up in a very terrible environment, Ook al groeide ik op in een hatred environment, vervelende situatie. abusive environment. In een omgeving waar But niet goed was voor beloved, een kind. he taught me how to love. En hij liet me Even toch zien hoe those ik moest houden van. who are unlovable, he taught me how to love them. Hallelujah. Zelfs mensen van wie je niet kon houden. That is my proof. Hallelujah. En dat is mijn bewijs. Bible says if anyone in Christ is a new creation. I keep on telling people that you cannot be in Christ and still remain the same. Want als je in Christus They can write your name in the church database. But beloved, you cannot have a encounter with Christ and still remain the same. bent, It is not possible. Of tegenkomen. En hetzelfde blijven. And I said to him, I can prove it to you En ik zei, ik kan bewijzen. by the life he transformed. Mijn leven, wat getransformeerd is. He looked at me. En kijk nu naar mij. He kept quiet. The life that Jesus transformed cannot be denied. He transformed so many lives. Hij heeft zoveel This getransformeerd. proof cannot be denied. This afternoon, Deze middag, if you are not yet giving your life to him, als je je leven nog niet hebt this is gegeven. the best time. Dit is het beste. At the end of the message, Aan het einde ervan I'll give you that opportunity dan geef ik to je surrender your life to him. die mogelijkheid Do om je you leven want te to geven. receive a new life Wil je een nieuw leven? as I did? Net als hoe ik het heb gedaan. Do you want transformation? Wil je getransformeerd worden? Do you want love? Wil je liefde? Do you want forgiveness? Vergevenis? Give your life to him. Geef dan je leven aan Christus. No Jesus, no Geen life. leven, geen Christus. No Jesus, no life, Geen beloved. Christus, geen Give leven. your life to him. Geef je leven aan Christus. This was the time that a man was born blind. Dat was een man die geboren was. Die blind geboren And was. this man has been there. En hij was er al. And Jesus came to him, En Jezus die kwam naar hem toe. and the disciples asked him, En de discipelen die vroegen aan hem. this guy, Deze man, is it the mother or the father who has him? That is why he was blind. is het vanwege de vader of de moeder die Jesus gezondigd said heeft. Waardoor hij nu blind is. He has not seen. En Jezus zei nee, hij Neither heeft his niet gezondigd. parents, but the glory of God to be seen. Maar het is alleen maar om de glorie van God te zien. And Jesus did his miracle En Jezus die deed wonderen. by healing this guy. Door deze persoon te And this guy genezen. was so happy. En hij was zo blij. Was so happy. Hij was zo And blij. he didn't even ask the name of the man. Hij vroeg Who niet are de you? naam. Because he was so happy, Hij was zo blij. he ran away, jumping, Hij jumping, begon weg te jumping. rennen. En hij was blij. And people saw him and began to marvel. En mensen zagen Is hem. not the blind Die man? waren verbaasd. Want ze vroegen zich af, is hij niet de man die blind is? So after this thing, Dus na dit allemaal, this guy was confronted with the Pharisees. hij werd geconfronteerd. They said, what happened to you? Door de mensen die vroegen aan hem, wat is er met je gebeurd? De said- Farizeeërs vroegen dat. He said that some man just mixed his saliva with the sun and touched my eyes and En die man die vertelde, het is I gewoon een man received my sight. met een beetje aarde en And speeksel. these people, because they don't want to believe in Christ, En dat deze mensen niet in Christus they willen didn't geloven. believe that Jesus is the Son of the living God. Geloven niet dat Christus. Anybody who proclaimed that will be thrown out of the temple. En iedereen die dan het wel zei, die werd dan uit de tempel gegooid. But let's look at the reaction of this guy. Hallelujah. Laten we kijken naar de reactie. Can you read John chapter 9, Johannes verse hoofdstuk 23 9, to 25? John chapter 9, verse 23 to 25. vers Therefore 23. his parents said, He is of age, ask him. So they again called the man who was blind and said to him, Give God the glory. We know that this man is a sinner. Maar dat Verse klopt niet. 25. Uh-huh. He answered and said, Whether he is a sinner or not, I do not know. One thing I know, that though I was blind, now I see. Hallelujah. Amen. He said that whether he's a sinner or not, it doesn't matter to me. But one thing that I know that cannot be denied, that I was blind, but now I can see. Amen. En de man zei, One thing that I can prove to you, maar nu kan ik zien. whether he's a sinner or not, I was blind, but now I can see. Eén ding wat hij kon bevestigen, hij was blind. Though you don't want to believe that he's the Son of the living God, I don't care. Als je niet wil geloven dat But hij de zoon what is I van care God. is that Eén ding weet ik wel. he's my healer. Hallelujah. Hij is degene die mij heeft kunnen He's my genezen. savior. En hij heeft me kunnen redden. One thing that I know, Dat is één ding wat ik I wel was weet. blind, Ik was blind. but now I Maar nu can see. zie ik.
because he healed me, Want hij heeft me genezen. because he touched my life. Hij genas me. En hij heeft mijn leven Beloved, aangeraakt. who is Christ to you this afternoon? Wie is Christus voor jullie? If you believe Als je dus gelooft him to be your healer, he will heal you. And right now, Als he je will gelooft heal you. Hallelujah. dat hij je genezer is, dan zal hij jou ook genezen. Maybe you are here, Misschien ben je hier you don't know him. en je kent hem niet. You don't know about this love. En je kent deze You liefde. don't know about this forgiveness, En zijn vergevenis, this transformation, zijn transformatie. because you don't know him. Het komt omdat je I hem want to kent. give you the opportunity. Ik wil je nu And those in de of us gelegenheid watching stellen. us online, En ook degenen die nu online meekijken. if you want your sin to be forgiven, Wil je je zonde if you want your life to be transformed, vergeven zijn. En je I want you to pray this prayer. is. Ik and wil je het I'm volgende going to bid. say the prayer and you make it your prayer. Je gaat zeggen en maak het jouw gebed. Lord Jesus, I thank you for your word that has come unto me. Voor uw woord. As a result of your word, Vanwege uw woord I surrender my life unto you. geef ik mijn leven aan u, Heer. I receive you this day Ik ontvang u as vandaag my Lord and my Savior. als mijn Heer en mijn Come redder. into my life, Kom in mijn leven. forgive all my sins, Vergeef me voor al mijn zondes. transform my life, En transformeer mijn and make me a leven. testimony En maak een getuigenis van mij. to the world. Voor de wereld. I thank you. Ik dank u. Beloved, if you have just prayed this prayer, Christ is in your life right Als now. je dit bidt, is Christus nu in jouw And leven. En if zoek New een Life kerk. Ministry is closer to you, Als deze kerk please, dichtbij you are is, welcome. Come and je worship bent van with harte us. welkom. Kom And God bless you. en God zegen je. Father, we thank you. We bless you for your word that has come unto me. We give you praise. We give you glory. Father, we pray in the name of Jesus that, Father, you would cause us to know you and know you well in the name of Jesus. We pray that, Father, we pray for the spirit of revelation, the knowledge of you, that our eyes of understanding will be enlightened, that we will know the hope of our calling. In the name of Jesus. We thank you. We bless you. In Jesus' name we pray with thanksgiving. Amen. Amen. God bless you.